En naar lowdowns neer en kijkt van de seizoen game. Ik ben er weer hoor. Dit is de vierde episode op dezelfde dag. Lol. Laten we dit maar gaan doen. Mission control. We willen die engineers zodat we de wapens kunnen maken. Dus laten we dat maar doen. Ben ik gewond of zo? Oh nee. Ik niet. Nou ja, ik maak iemand anders wel sniper. Precies. Ik gooi. Oké, we doen dit wel, sure. Ben je wat? Allemaal grenades. Lol, sure. Jesse, ik wil dat jij bij je dit keer net weer houdt. Of nee, go. Oké. En edit te jou, want jij kan meerdere medkits verzamelen. Of niet? Wacht wat. Dan dat je erin ziet. Ja, jij bent het. Medkits. Let's go! En daar gaan we weer. Dit alles blijft awesome! En we gaan de halve wereld af. Letterlijk. Ik vind het knap dat de aliens niet weggaan ofzo. Een paar uur dat om daar te komen. Ouch. Goed, ik ben heel even verontwaardigd. Laten we maar gaan. Begin de show. Australia has sent a number of requests for assistance. Mm-hmm. So that's our next drop site. Local government forces have reported a coordinated alien attack in a densely populated neighborhood. They're counting on us to secure the area. Dus. Oké. Ik ben zo blij dat ik dit spel heb. Zo leuk. Het is jammer als we doodgaan, maar goed. Dat is ook weer het leuke, want je wilt juist niet doen. Roger, Big Sky. Reading you 5x5. Strike 1 has the green light for deployment. Kijk, wat jullie juist mee naar voren hebben gezien, ik de sniper ben en er nog geen mannen zijn in shit. Of on the move. Die ik in mij kan veranderen, zo maar zeggen, op het moment. En het is ook wel handig om een sniper even te hebben, dus dat doe ik dan wel voor nu. Affirmative, moving out. Yes, sir, je kan het voor de zekerheid uiteindelijk wel gebruiken, dus dan noemen we dat maar zo even. Moving out. Nu ziet het er wel goed uit. Oké. Orders confirmed, moving out. Ik ga wel naar boven om de sniper. Floaters, portonvliegers. Jesse, je moet een zicht op hem krijgen. Alien object in sight. Schiet hem neer. Nice. No longer a threat. Heading there now. Heel mooi zo. Alles niet aan grote kans. Staat met de granaten. Haalt ook niet echt, hè? Probeer het maar. Oh shit, dat was nice. Got it, moving. Voorzichtig. Here they come. Oh shit.
Ze is niet geflankt volgens mij. Nee, dus dat is nice. Let's do this. Je moet daar zo snel mogelijk backup zien te krijgen. Kom op. Oh shit. What the fuck? X-rays coming in from the sides. They're shifting their attack. Watch the flanks. Oh shit, zoveel gebeurt op hetzelfde moment. Oké. Yes, sir. Not full cover daar. Oh shit, dat was de verkeerde knop. Nee, het was de goede knop. Goed gedaan, Jesse. Uitstekend. Roger that. Gaan we Overwatch met de Scorcher. Dat heeft dus geen zin, totaal. Als het in totaal geen zin bedoelde. 10-4. Moving to position. Oh, en daar weer seconds. Geweldig. Ik dacht wel, volgens mij is de map een beter groot voor alleen die enemies. Oké, vuur. Damn it. Gemist. That is not good. Oh shit. Nice. If I had to hazard a guess, oh, shit. Based on its profile, I'd say the aliens developed this unit with the intention of tracking and isolating single targets. It appears to have a sophisticated evasion system as well. Oh, perhaps shit. We should try to avoid those tentacles. No shit. Oké, eigenlijk dit zijn steltgastjes en ze proberen zoals ze al zeiden alleenstaande mannetjes. Dus niet dat ze bijvoorbeeld dat je bijvoorbeeld niet getrouwd bent of zo, maar dat als je alleen nogal bent. Dus we moeten constant overwatchen. That's pretty shit sometimes. Dus bijvoorbeeld hier overwatch. Solid copy, commander. Tuurlijk. Oh shit. Mooi gedaan, Jesse. Mooi gedaan. Yes. Goed gedaan. Yes. Sorry. Niet leeg, bedoel zo. Als schijntje. Already there. Oh shit, ik vergat dat was een dash. Oké. Oh shit. Commander, it would be preferable if we attempted to retrieve. Oh shit! Rather than destroying them. Dat deed ik niet. Son of a bitch. Daar gaat hem wel. Dus zeker is. Noemst een foutje? Ja. Ik weet niet eens meer waar die is, maar laten we maar gokken dat hij daar is. Eat this. En als het is, dan waarschuwing. Fucking Overwatch. Kijk, en dat bedoel ik nou. Nice Overwatch. Bam. What? Target still up. Dat was niet een mooie Overwatch. Nee. Ik weet dat ze alleen is en volgens mij is ze niet getrouwd, maar nee. Hij gaat ook niet seks in het openbaar doen, dat mag ook niet. Of je nou een alien bent of een man, dus dat mag gewoon. Sniper shot. 100% critical, oh shit. Oh, kom op, zie je, ik zei dat ik snap als sniper was.
Ik zei het ook niet voor niks. Op, yes sir. No rounds, damn it. Miss the target. Rock and roll. Niemand kan mij helpen. Ik kan bijna niks doen. Het enige wat ik kan proberen is dit. Ja, ik wil dat voor een keer. Omdat het vergaat. Here we go, kom op, alsjeblieft raak. Yes! Mooi zo. Overwatch, want er is er nog een, hè? Taking a load off. We kunnen dat gewoon fucking zien, weet je. Moving out. Holy shit. Ik ga er gewoon een fucking raket op laten schieten. Yes, sir. Permission granted. Use the fucking big ass rocket. Daar weg, soldaat. Yes, sir. Je weet wat je te doen staat. No more fucking up. You don't fuck with us, aliens. Oh, damn it. Good. Okay, you can fuck with us. Of toch niet? Blijkbaar wel. Oh nee, maar wacht! Weet je wat je nou net vergat? Dat we nog een... Wait for it. Ha! Nailed it! Grenade to the face, bitch! Er zijn er nog meer. Oh ja, de Seeker! Watch the flames! Miss the target. Yes, sir. Dat zou nogal fijn zijn. Nee, ik ben niet gay. Of wat je ook bent. Vuur, dat is een fucking vuur. Nice. Operational objectives completed. Ah, damn it. Terug naar de basis. Back to base. Dat is gewoon zo leuk. Nou ja. Ik moet dit ook nog online gooien. Edit en shit. Training. You're a sniper. Visit the... Defenders. Seek out the... We will be in touch, Commander. Wat goede nieuws is dat? Commander, you can now honor our soldiers by awarding them medals for accomplishments you deem appropriate. You can view and award medals in the barracks. Several members of the Council have expressed an interest in acquiring some of the artifacts we've recovered. However, we should be careful in choosing what items we release. The research team may not have discovered their true value yet. Laten we even kijken of visit the grey market. Hier verkopen we wel wat van. Het is zoiets van fijn handel te doen met je weet wel, lichamen. Zo van, sure, it's normal. Fucking laserwapens. Oh shit. Hello. Oh shit.
Dat was trouwens een oude sectoid van de original XCOM. Oh, holy shit. Dat is awesome. En ik wil alleen voor de sniper. Maar goed, laten we nog heel even kijken. De nieuwe soldiers. Ah, zie, hier is de meld. Dan zie je waarom het zo belangrijk is en wat cool aan is. What is it, doctor? It's remarkable. The crystalline structure housed within the canister is actually a suspension containing billions of cybernetic nanomachines, each made up of both organic and mechanical components. My team's analysis indicates these microscopic robots are capable of assembling mechanical structures with unprecedented efficiency. With further study and some specialized facilities, we may be able to engineer a sort of cybersuit that interfaces with the human body. A mech. My team is more interested in the possibility of physically altering the tissue itself, incorporating aspects of the alien's own genetic adaptations by using the nanites to fuse the foreign material. The commander will have to decide where the greatest advantage lies. Is there anything you agree on? Given the apparent purpose of the nanites, they allow combining organic materials with one another, or with machines. We have at least agreed to call them meld. That's it for fucking badass. Dit zouden we eigenlijk moeten noemen Deus Ex. Fucking XCOM Human Revolution. Maar ik zal niemand dat alleen begrijpen. Dus ja. Oh. Yep. Oké, wat kunnen we doen? Ik denk dat het tijd is om dit ding te researchen. En ik ga zo de episode eindigen. Ik wil alleen nog even kijken. Wacht, zijn we er al? Zijn nieuwe units al? Alsjeblieft vertel wat er man bij zit, zodat ik even kan changen. Want, you know, ik vind het niet... Oké, maar goed. Bedankt voor het kijken allemaal naar weer een episode van XCOM. Of Team Dunlop Saves the World. Maar goed, ik ben echt bedankt voor het kijken. Ik hoop dat jullie dit echt leuk vinden. Ik heb 4 episodes op 1 dag gedaan. Ik ga het editen. Hopelijk kan ik ze allemaal morgen tegelijk uploaden. Kan ik niet beloven, maar goed. Alvast een hele fijne dag nog. Doeg!